De vogeltrek is in volle gang en overal in het land kunnen zomaar plots wat zangvogels neerploffen, waaronder de tjiftjaf en de fluiter. En in dit filmpje laat ik je het verschil zien tussen deze twee vogels die, nou, bij oppervlakkige beschouwing zeker, toch aardig op elkaar lijken. Nou, ik begin met de tjiftjaf. Je ziet hem hier. Het is een vrij kleine zangvogel die helemaal groen is en met een vrij opvallende wenkbrauwstreep, of beter gezegd oogstreep. Die streep loopt door tot achter het oog. Nou, hier hoor je hem zijn lied zingen. Hij roept zijn eigen naam. Tjif, tjaf, tjif, tjaf. Maar zijn roep is een beetje een eenvoudige tjip, tjip. Die tjiftjaffen trekken in groepjes door. Vaak vliegen ze mee op met mezen en forageren ze zo door het hele park of door een heel struweel. De fluiter duikt vaak op langs de kust. Die volgt de kustlijn op weg naar het zuiden. Ook deze zangvogel is groen, maar kijk eens goed naar zijn keel. Daar zie je toch een zweem geel. En wanneer hij verder gaat naar zijn buik, dan zie je dat die buik licht is, haast wit. Nou ja, daarin onderscheidt hij zich van de tjiftjaf, die een egaal groene buik heeft. Die fluiter is net wat groener. En hij valt tussen die bladeren nauwelijks op. Hij heeft ook een opvallende oogstreep, die wat dikker en wat vetter is dan bij de tjiftjaf. Nou ja, die fluiter is natuurlijk ook wel een stukje groter. En dit is het geluid van de fluiter. Nou, dat is toch echt wel heel wat anders dan het geluid van de tjiftjaf.